Hey, heb je gespeeld? Ik heb 4 erbij. De laatste toch? Oh. Hey, ik speel. Wat ik echt grepen ben, dan is het vaak muziek die heel persoonlijk is. Dus of die iets zaait over een bepaalde regio of heel erg regionaal bepaald is. Of dat nou Nederlandstalig is of zo, of muziek uit Noord-Afrika of uit Amerika of hier uit Friesland. Dat maakt mij net zo vol uit.